Zelfs Joert nog wienen de Jutters op het strand om harde slag te slaan. Maar bij de Noordvader, waar tussen wie het meeste hout onspield is, liggen alleen nog maar wat zeehoenen. Af en toe spoelt er wel een plank aan die verdwaald is. Maar daar gaan we niet meer achteraan. Hè. Het moet gewoon een pak wezen. Daar bij die zeehoen, daar lag juist een hal. Er lag gisteren nog 5 pakken. En er zijn dus door de Vlielanders zijn die met de rubberboot weggetrokken, dus die weer naar Vlieland. Deze week spielen ze wat 50 pakketten hout aan van een schip dat onderwijs wie van Zweden naar Portugal. Nog heel tijd is net bekend waar de eigenaar van de partij is. Jutters rekenen haar al riek, maar ze kregen Joert in een brief te jaren dat alles inleverd worden moet. Jutten is ik iets waar we dat een mooie eilanden traditie houden, dan moeten we daarbij een beetje mee wie ziet mee omgaan. En dat betekent dat degene die echt volle van het strand heli het aanjaar moeten bij de strand vonden. Stel dat een Jutter zei van ja, dat zijn de regels, die snap ik wel, maar ik hou mijn partij hout, wat dan? Even heel streng, maar dat is gewoon diefstal. Joert ging de politie bij Juttersdel om te zien wat ze al hier mijn naam hien. Meestal niet meer dan 4 kuub opslaan hien, maar dat zou gauw als mogelijk weer inleveren. Hier op het terrein bij Baaiduin. We hopen in ieder geval dat ze aan hun verplichting voldoen. Maar het is natuurlijk een utopie om te zeggen van iedereen levert zijn hout in. Ik denk als we 50 of 75% binnenkrijgen dat we al blij mogen zijn. Maar dat ze wat moeten doen, dat is wel duidelijk. Want wij hebben wel inzichtelijk wie wat had aan hout. Want wij hebben 's nachts gecontroleerd en geregistreerd. Dus wij weten van de mensen wat ze ongeveer hebben. Zie je dat? Allemaal kantig. De politie had Joert bij Juttersdel West. Een van hen is Jort Bos. Hij had Joert, verziek van de politie, zijn hout inleveren. Dus dit is wat u allemaal gevonden hebt? Ja, dit is onze vondst van eergisteren, nacht. Dus ja, mooie partij hout, dat ligt hier nu mooi. Jammer dat u het hebt moeten inleveren? Ja, dat is zo. Wat had u anders met deze partij hout gedaan? Nou, daar had ik een heel leuk schuurtje van kunnen bouwen. Of iets dergelijks. Hè? Hout heb je nooit genoeg.